wie zoet is, lekkers krijgt en ik eigenlijk niet weet wie dit pseudoniem voert, kijk een beetje rond en roep ik daarbij, Hartslagen! Dit is hij. Hey! Hans! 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 Nederland is vol. Overvol en veel te druk. Wordt volop met veel opsmuk vaak gesproken. Onder meer maakt men massaal zich doorgaans druk over overvolle weg. File en druk zijn ons ter degen bij een ongeluk veel meer dan andersom zo aangelegen. Om een ongeluk waar geluk in leven met lichamen soms wordt gebroken, wordt hoe banaal toch nauwelijks nog gegeven. Ben je gebeente weer in verstrikt geraken, de file, niet het ongeluk, doet ons stuk voor stuk qua afspraken en wat meer niet wordt gemist voor het persoonlijk geluk in dit land met afstand beslist het meest ter zake. Na waar te nauwe nood de dood soms wordt ontweken, wordt te vaak, ben ik bang, dan met even net te lang, slechts door de ramptoerist nog omgekeken. Het behoeft geen groot licht om te kunnen zien, dat hoe wij werken, hoe geniaal al ligt, ons in meer dan één opzicht heel werkelijk misschien ook kan beperken. Maar wij maken geen plannen om te veranderen en Nederland is vol. Vol op toont onze natie onze winkelstraten, de winkelpanden leeg verlaten. Staat het bol met de mooiste gebouwen, waarin geen winkelier zich op A-locatie nog staande kan houden. Waarvoor met plezier van wonen met gratie huur zou worden betaald. Maar waar ambtenaren zonder penning naast lonen haast geen bestemming voor wonen voor verklaren. Het geheel principieel per dure kubieke meter leeg maar beter als commercieel luchtkasteel voor never nooit meer potentieel bewaren. Dat het zo clever ooit een keer zo is bepaald. Bevestigt de uitzondering de regel, blijft de uitzondering zo geregeld, zo gezegd, even goed, slechts voor goed geld, niet voor goed weggelegd. Nederland is vol, over volle steden, tracht hij voortdurend te vertellen. Dat men in lijn met onnatuurlijk veel culturen te verduren, natuurlijk de gedachte mag verwachten en grenzen zeker in te moeten stellen. Dat het onbevallen van hoe het ons met de ene buitenlander binnen bij kans vergaat, het vergallen kan voor de ander die daar kansloos nochtans buiten staat. We spreken van eigen, in verleden, in culturen en verliezen geleden. Van dreigen in ons naast elkaar bestaan. Neigen hele tradities voor mensen te kiezen. Willen van verschillen, maar van gunnen niet weten. Vergeten de handen in één de toekomst in te slaan. Dat mede met tradities die ons allen omarmen doen kunnen, een cultuur op den duur opnieuw zal ontstaan. Dat eens het verleden over ons heden zal gaan. Nederland is vol, barst van de mensen. Maar alle mensen met de kop open en bloot in het zand gestoken, bieden wij samen onder hoofddoek, tulband, hoed, vetpet, cap of capuchon weggedoken. En het hoofd, die hoed in hand, anders niets dan niemand, nergens welkom, op zoek naar een thuis, wereld, zeeën over zijn gestoken. Uit eigen land door oorlog gebroken, gestrand, van huis en haard beroofd, oneindig niet anders zijnde als de dood, voor armoede en haat vroegtijdig geen einde beloofd. Maar Nederland is vol. Vol van vol op opgeleide land- en waterarchitecten lopen wij trots de wereld over. Leer het een beste land, een land aan kusten te creëren. Blijven thuis met de voeten in het zand, gebrand op het westen, aan de andere kant gewoon geloven gebrek aan land gerust te kunnen beweren. Wij discrimineren hardnekkig, niet te mis, toch gelukkig enkel positief. Maar bieden wie niet binnen is, nog nauwelijks perspectief. Want Nederland is vol. Vol van zichzelf en wij maken geen plannen om voor anderen te veranderen. Nederland is vol. Over. Vol. Gesproken. Woo!